heel wat betalingsachterstanden op het kabinet van gewezen vicepresident Ashwinadeen. We spraken met hem daarover, over de onthullingen welke gedaan zijn door de huidige VP Brunswijk. De onthullingen van alle tekortkomingen, alles wat ontbreekt en of alles wat men heeft aangetroffen op de ministeries. Hoe dat allemaal kan en hoe dat allemaal kon gebeuren. Maar ook over de kwestie hoefdraad die nu gezocht wordt door de politie. Gewezen vicepresident Ashwinadeen reageerde als volgt. Ashwinadeen, gewezen vicepresident, thans parlementariër. De indruk bestaat in de gemeenschap dat na het betoog van de huidige vicepresident dat u flink telefoongesprekken hebt gevoerd zonder de rekeningen te betalen. Maar dat is toch niet zo? We hebben achterstand van 253 miljoen bij het bedrijfsleven. Dat heeft te maken met achterstanden en restituties voordat je betalingen doet, voordat de dingen vrijgemaakt worden, kredietopening. Alle ministeries hebben achterstanden. Dus het is niet specifiek van het kabinet van de vicepresident. Maar de vicepresident houdt zich ook niet bezig met telefoonrekeningen. Een vicepresident is geen micromanager, toch? Dus dat is afdeling, de directeur, onderdirecteur en die maken het. Er is ook een andere regeling die we hebben met de parastatalen. We begrijpen dat de parastatalen natuurlijk wat rek hebben. En wat we vaak hebben gedaan bij SWM of EBS of Telesuur, worden de zaken verrekend. Dus er is misschien een indruk geschapen en daarom zeg ik, men heeft nog niet een goede grip van hoe de dingen in elkaar zitten. Dus men zegt dingen en ik vond het onnodig over dat soort kleine dingen. Als men niet weet hoe het gaat, dan moet men geen dingen zeggen. Maar kijk, de informatie die aangeleverd wordt aan de vicepresident is ook belangrijk. En heb de vicepresident toen gezegd, waakt u voor mensen die informatie aan u geven om een beetje populaire dingen te praten. Dus wat ik zeg is, 253 miljoen toen wij hebben achtergelaten aan betalingsachterstanden bij het bedrijfsleven. De vorige regering in 2010 heeft ook 200 miljoen aan betalingsachterstanden. Als we hier zouden presenteren in 2010, ik denk niet dat de president Bouterse een uitvoerig is ingegaan 5 uren lang wat men hier heeft gedaan. 5 uren lang is men ingegaan op die 253 miljoen betalingsachterstanden, die administratieve achterstanden zijn. Is men ingegaan en aan het einde heb ik gezegd, maar u heeft toen in 2010 in plaats van 253 van ons 200 miljoen achterstand achtergelaten. Was het nodig om het 5 uren lang uiteen te zetten en dan tot de conclusie te komen dat het een administratieve achterstand is? Dan vind ik, dat maak je jezelf belachelijk, toch? Dus doe dat niet. Ik weet niet wat er nog meer allemaal gezegd is. Ja, maar wat we hebben gezien, Heradien, is ook de presentaties van de huidige ministers, van wat ze allemaal hebben aangetroffen op hun eigen ministeries. Dat doet wel de wenkbrauwen fronsen, alsof de regering Bouterse Adien daar heeft gezeten om te stelen en te jatten. Weet u, dat vind ik het zielige, toch? Ik noem dat muggensifterij, toch? Je gaat fitten om kleine dingen. Als je weet hoe de ambtelijke molen draait, als je weet hoe vertragingen lopen. Men heeft het over 3-4 dingen maar gehad in die presentatie hier. Men heeft het gehad over ambtenaren. Men heeft het gehad over mensen die kennelijk niet gekwalificeerd zouden zijn in een bepaalde job. En men heeft het gehad over betalingsachterstanden. Dat zijn de 3 grote issues. Betalingsachterstanden, heb ik gezegd, dat is als je niet met micro dingetjes gaat bezighouden en niet weet dat het zoveel stappen duurt voordat je betaalt, dan ga je denken dat het iets groots is. Ik heb bijna aangegeven. Het lijkt alsof deze regering als een pasgeboren kind is, het daglicht plotseling aanschouwt en verbouwereerd kijkt van een nieuwe omgeving. Omdat ze niet weten hoe het ambtelijk in elkaar zit, helaas. En ze hebben indruk proberen te maken bij die gemeenschap dat er dingen fout gegaan zijn. Maar er is niets veranderd in al die jaren. De afgelopen 40 jaar is hetzelfde gebleven. Dus het is een beetje manipulatie, manipulatief omgaan met data, met de bedoeling om een beeld voor te houden. Maar geloof me, wij gaan sowieso alles doen om te rectificeren, een beeld dat men probeert te creëren dat er dingen fout zijn gegaan. En er zijn wel dingen fout gegaan, hoor. En ik heb gezegd, ik ga niet verdedigen dingen die men fout heeft gedaan.
En er zijn individuele dingen. Wat ik vorige keer ook zei. Als 1% van enkele zaken incidenteel fout gegaan zijn, moet het niet overschaduwen. Alles dat 99% goed is gegaan. Dus ik vind het niet volwassen van de regering om te gaan kijken terug naar iets dat ook zij, ook elke regering, last van heeft. En dat is de trage ambtelijke loop van zaken waardoor er altijd achterstanden zijn. Vindt u dat eerlijk? Ik denk niet dat de gemeenschap dat eerlijk vindt. Men moet een beetje volwassener gaan worden en gaan kijken in de vooruitzichten. Als je inderdaad wil dat er geen achterstanden komen, dan moet je een manier nu gaan bedenken om dat traag ding dat er is van verwerking, dat snel verloopt. En als er nou betalingsachterstanden zijn, telefoon of andere ondernemers of zo, die gaat er altijd zijn. Toch? Net wat ik zeg, een minister houdt zich niet bezig met telefoonrekeningen en VP ook niet. Denkt u dat ik wist wat die informatie die hier kwam? Ik vond het vreemd dat de VP is gaan vragen, dat hij weet dat het altijd al zo geweest is. Waarover men ook struikelt, heer Adien, is de besteding van het COVID-noodfonds. Dat is duidelijk aangegeven, toch? COVID-noodfonds is een hele verantwoording aangegeven. Daar heb ik ook het idee, dat ben proberen te zeggen, er is door die geleverd. U weet in de periode van de afgelopen 5 jaren, haast geen enkel bedrijf heeft zonder voorbetaling, zonder dat er vooraf betaald werd, iets willen uitvoeren. Want men vond, de regering zou niet betalen op tijd. Achterstanden weer. Het bedrijfsleven is daar getuige van. Dus heel weinig bedrijven waren bereid te voorfinancieren. En we kennen de gevallen. Dus mensen die wat zeggen een langere adem hebben, een langere rek hebben, ze hebben wat meer kapitaalkrachtigere bedrijven, die hebben vaak wel de durf en kunnen het risico nemen om iets voor de overheid te betalen. Dan ben je niet gaan kijken naar de hand van, luister, zie dat 2-3 bedrijven maar hebben geleverd. Gaat u naar welke bedrijven wouden die PPE's leveren? Voor die mensen, die maskers. Wie wou wel die spullen leveren voor COVID-fonds? Er zijn weinig mensen die rek hebben. En dat is het probleem toch? En dat gaat nu ook gebeuren. Er gaan weinig ondernemers zijn die zo kapitaalkrachtig zijn. Die gaan zeggen, luister, we zijn bereid 10 miljoen, 20 miljoen vooraf te geven voor financiering. Die heeft het nog niet betaald. En we kopen die spullen voor de overheid. Naderhand kan die overheid betalen. En dat is gebeurd. Dus het is geen... En men heeft alle ruimte om te laten onderzoeken. Men hoeft niet eens naar de PDG te gaan. Roep alle ondernemers. En als je dan nog niet tevreden bent, gaan naar de PDG. Het gaat zelf de uitwijzen. Er is geen enkel... En dat vind ik jammer. Er is geen enkel crimineel gedrag. Of een of ander boefmakerij. 4-5 jaren lang gesproken. Deze regering had zijn mensen ook in de regering, ook in het ambtenarenapparaat. Waarom hebben ze toen niet gezegd? Omdat er niets was. Dus nu een verkeerd beeld gaan creëren alsof er gestolen is of zoiets. Niets gaat uitwezen. Als er 1-2 incidenten zijn, gaan wij zelf van de oppositie nu erachter staan dat die zaken opgelost worden. Maar nu creëren ze een vals beeld alsof er veel gestolen is. En als het niet zo is, is het niet zo toch? Ik bedoel, als 5 jaren lang je niet hebt kunnen bewijzen. We weten precies wat in de gemeenschap is gebeurd. Welke dingen fout zijn gegaan. Hoe is dat plotseling veranderd in 1 dag? Kan niet toch? En je moet niet doen alsof de regering iets nieuws ontdekt heeft. Al deze mensen waren ook in de regering. In directeursfuncties, onderdirecteur, in die ambtenarij. Alle informatie was beschikbaar. Het parlement kreeg ook de sloten toch? Kreeg ook alle informatie. Dus hoe kan er iets verscholen zijn geweest wat men niet gedaan heeft? Men heeft allerlei data van kleinere zaken opgeblazen. En uiteindelijk gaat het blijken dat het toch niets verkeerd is. Ik kan niet garanderen. Je gaat het onderzoeken. Er gaat niets verkeerd blijven, maar er is een beeld toch al gecreëerd. En dat is wat men graag wil. Men wil een verkeerd beeld creëren. Want men weet als men naderhand gaat bewijzen dat het niet zo is, dat het verkeerd beeld gaat blijven. Maar wat legt u me uit? Wat gaat deze regering ervan winnen? Want als men probeert een verkeerd beeld te creëren van de vorige regering en dan die gemeenschap gaan opschepen, zo gaan we zeggen, doordat het verkeerd gebeurd is, dan gaan wij nu harde maatregelen nemen. Denkt u dat die achterstanden gaan maken, gaan rechtvaardigen om harde maatregelen door te voeren? Denkt u dat die ambtenaren die erbij komen, 80 miljoen op 500 miljoen per maand dat je vaste last hebt, 700 miljoen met subsidies en al, dat dit klein verschilbedrag voor 1 maand nu dat je achterstand hebt gaat uitmaken en het zegt, luister gemeenschap, je moet harde maatregelen treffen, het gaat niet opgaan. Dus alles zijn de ambtenaren erbij gekomen. En heeft de betalingsachterstanden. Financieel gezien gaat dat niet
kunnen rechtvaardigen dat men nu harde maatregelen gaat treffen tegen het volk. En dat is wat men probeert te doen. Als je kijkt naar die bedragen, ik bedoel, zeggen die pennen en potloden die weg zijn gegaan, gaat een verschil uitmaken dat je nu harde maatregelen gaat treffen bij de mensen. Is niet logisch, toch? Dus men moet komen met afleiding. Wij hebben toen het doen gedaan met leningen. En de leningen waren de bedoeling om te overbruggen. Nu heeft men een betere goldprijs. De olieprijs gaat nu toenemen. Wat ga je nu doen om uit te leggen aan de mensen dat u nu loonbelasting en dat soort dingen wil verhogen? Dat je harder meer geld bij het volk gaat halen. Wij hebben gezegd, we gaan het geld niet bij het volk halen. We gaan het desnoods lenen. Maar we gaan die gemeenschap behoeden van mindere koopkracht en dat er meer werkloosheid ontstaat. Want ik ga u zeggen, wat men nu wil uithalen, en men denkt, ja, het zijn de bovenste schalen. Je moet me goed nadenken. Kijk, elke maatregel die we implementeren moeten we proberen mee te gaan, toch? Als het goed is, moet proberen mee te gaan. Maar als je ziet in die middenklasse vooral, als het terug gaat vallen en bijvoorbeeld bouwwerken gaan stoppen, dan gaat u een heleboel mensen in die werkgelegenheid, in de bouw, want dit is een van de grootste sectoren, gaan terugvallen. Dan heb je toch werkloosheid. Dus men moet goed gaan nadenken. Ik hoop dat die hearings dat gaan uitwijzen. Dat zelfs als je invoert een extra 10% bij middenklasse, boven hogere klasse, dat je toch nog het effect van werkloosheid gaat krijgen. Dus die dingen moeten goed onderzocht worden. En we zien nu, de politie is op zoek naar ex-minister Gilmar Hoefdraad. Nou, ik vind dat aan de ene kant een belediging voor het parlement. Dat zo'n belangrijk instituut zijn eigen orde breekt. Je weet, je hebt een besluit genomen. Daar stap je niet af van het besluit. Want dat gaat een president scheppen. Met een vervolg gaat het parlement inconsequent dan handelen. Want wat je gaat krijgen is dat je een besluit krijgt. Morgen verandert het besluit weer. Dan kom je niet standvastig over. Toch? En we weten wat is gebeurd. Men heeft buiten de wet gehandeld. En men heeft al die tijd een grote mond over de rechtsstaat. En we zijn een rechtsstaat. Maar nu ga je buiten de wet door die minister niet te horen. Ik weet niet wat er dan overblijft dan van het goed imago die men zogenaamd heeft voorgehouden aan het volk. Van we zijn een rechtsstaat, we gaan wetten niet vertrappen. Je vertrapt je eigen wet. Ze hebben de COVID-wet ook vertrapt. In de COVID-wet staat, en daar ben ik als crisismanager betrekken bij, er staat kwaliteiten qua directeur DNV en deze functies. Men heeft die mensen weggehaald. Dat mag niet, het is tegen de wet. Toch? Ik hoop dat men inziet wat men doet. Want als jij zelf als regering buiten de wet gaat, parlement ook buiten de wet gaat, dan gaat er een twijfel binnen de gemeenschap ontstaan van wat zijn deze mensen aan het doen? Als zij buiten wet en regel mogen handelen, dan mogen wij als gemeenschap dat ook doen. Zo kan het niet doorgaan, toch? Dus wat betreft die minister, zeg ik, men is te ver gegaan, mijn inziens. Iedereen wil een zaak opgelost zien. U weet dat de voorwaarden waren om een zaak opnieuw te behandelen. En het moet van een gewichtige aard zijn. De PG heeft zelf gezegd, er is geen verandering in die case gekomen. Dat wat is nu additioneel, dus betekent toegevoegd aan zwaarwichtigheid, die niet eerder behandeld is. De zwaarwichtigheid van die zaak is al eerder behandeld in het parlement en toen heeft men gezegd, men gaat niet vervolgen. Want de minister heeft geen enkel zaak in eigen belang gedaan. Nu wil je de zaak weer op de rol zetten, zonder inhoudelijk te behandelen. Met andere woorden, er is niets veranderd. Dan wat is die extra zwaarwichtigheid die toegevoegd is, die niet eerder behandeld is? Maar laat de minister, heer Adin, laat hij niet zelf deze vraagtekens achter, als hij zich niet schuil zal houden, maar misschien toch zal meewerken, zal men dit toch niet krijgen? Ik denk dat iedereen recht heeft op rechtsbescherming. Je ziet wat men probeert te doen. Men probeert de minister niet te vragen voor informatie. Men probeert hem in verlegenheid te brengen. Door iemand eerst op te sluiten en dan te vragen. Begrijpt u? De persoon is niet, heeft aangegeven hier in het parlement verdedigd dat er niet in eigen belang gehandeld is. Als hij dat niet gedaan heeft, waarom probeer je eerst hem in detentie te krijgen en dan te gaan zeggen, je gaat hem ondervragen. Dan moet iemand ook, als hij onzeker is, zijn eigen rechtszekerheid, eigen veiligheid niet voelt, dan kan ik begrijpen dat de minister zegt van, hoe kan ik nu mezelf beschermen? Nu weten we niet wat de situatie is, waar de minister is. We gaan die persoonlijk zitten bellen.
maar het gaat er wel om. Als iemand zich niet veilig voelt en de mensen toch hem dwingen, eerst detentie dan. Je moet een zwaarwichtige reden hebben. Kijk, hetzelfde tegenstrijdige heb ik vorige keer hier aangehaald. Men heeft een motie hier aangehaald, ook een tegenstrijdige motie. Ik was dan versteld van dat het parlement zo'n motie kan aanhalen. Ik moest de motie verdedigen. Er staat overwegende dat in het kort komt er neer dat alles fout gegaan is. Je overweging is, de zaken zijn fout gegaan in de vorige regering. Dat is nog niet bewezen. En dan neem je een besluit dat je dat de DNA, nu de regering, toestemming geeft om te gaan toetsen of het fout is. Is onwetenschappelijk toch? Die motie is onwetenschappelijk. Ja, niet zeggen ik overwegende dat het fout gegaan is, besluit de regering om besluit DNA om de regering toestemming te geven om te toetsen of het fout is. Waarmee zijn we eigenlijk bezig in het land? Dus ik weet niet. Ik ga de voorzitter van het parlement natuurlijk hierover nog even spreken. Maar als dit de manier is dat dingen gebeuren, dan betwijfel je of de mensen dit instituut nog serieus gaan nemen. Ook de regering, verzoek ik, hè. Kijk, je bent regering, dus regeer. Ga geen mensen zoeken zonder boeken te doen, want die gemeenschap gaat uiteindelijk toch de juiste informatie krijgen. Dat er niets aan de hand is met allerlei telefoonrekeningen, dat dat de normaalste zaak van de wereld is, toch? Dat gaat men doorhebben. Maar als je ze dan harde maatregelen gaat doordrukken, dan gaat die gemeenschap natuurlijk ook ageren. Dan gaan ze zeggen, waarom doen we dat? Kort voor de dag van uw toelating, heer Adine, hebben we ook nog een vraaggesprek met u gehad. En we zien heel wat reacties op social media. De reacties zijn, al zou u alles toch wel goed praten en al zou er niets mis zijn geweest. Misschien kan het zo overkomen dat ik wat goed probeer te praten, maar ik ga me verzekerd zijn, ik ga niets goed praten dat niet goed is. En in het verleden is het ook gebeurd. U weet, hier in het parlement heb ik ooit gezegd, als die minister dat heeft gedaan, gaat die minister vertrekken. En die minister is vertrokken. En ik heb het niet één keer gedaan. Ik heb meerdere keren gezegd, als dit fout is, voorzitter, en dan was het aan de voorzitter Simon Stone, dan gaan wij handelen. En ik kan drie momenten herinneren. Ik heb ook gezegd, als het fout is, die lonen en die dingen die bij de parastatalen, heb ik voor het eerst in de geschiedenis, vanaf de onafhankelijkheid, alle lonen, salarissen, contracten van alle parastatalen geef aan het parlement. Daar heb ik gezegd, dat mag het niet verder gebeuren. Ik ga niet goed praten wat fout is. Maar ik ga wel correct praten wat correct is. Toch? En als men probeert een negatief beeld te creëren, dan ga ik het corrigeren. En ik heb ook altijd gezegd, kijk, van mezelf weet men. Ik zeg, ik huil altijd. Ja, maar oké, we weten dat. Met mij gaat het erom. Men mag vertrouwen. Die informatie is daar buiten, maar de social media is niet een medium, merkt u toch, die echt de juiste informatie. Het gaat meer om het gevoel. Het gevoel. Men heeft het gevoel, men gooit informatie en dan creëren ze een gevoel van eerder is gebeurd. En die zeggen, wauw, wat is gebeurd? Maar in werkelijkheid, als je niet op papier hebt, je hebt niet harde informatie, dat kun je niet bewijzen. En niet alleen niet bewijzen. Je moet niet beginnen te vermoeden als je niet zeker weet waarover je praat.